Man heeft me jarenlang verteld dat oma veilig in de kast zat en dat de wolf gewoon gek was op bejaardenkleding. Maar eigenlijk... slobberde hij oma op als een sorbet. Zo'n angstaanjagend verhaal. Misschien was het oma's verdiende loon. Denk eens aan al die geschifte oude vrouwtjes in dit boek. Ze delen vergiftigde appels uit, bouwen huisjes van snoep om je binnen te lokken... en dan blijkt je zelf het snoepje te zijn. zo help ik je niet echt, hè? Johnny, je moet echt slapen, anders functioneert je brein niet goed meer. Maar als ik in slaap val, dan droom ik dat de grote boze wolf me opvreet. Sorry, Johnny, maar je bent nu wat groter en je weet nu dat sprookjes dus niet lieve verhaaltjes zijn, maar serieuze lessen over de gevaren van het leven. Doe alsjeblieft iets aan die nachtmerrie, zodat Johnny en constant wakker wordende hond gewoon kunnen slapen. Nou, zijn onderbewustzijn is in een hyperangstige staat die zijn nachtmerries veroorzaakt. Maar onze nieuwe droomkamer kan een droom maken waarin je de grote boze wolf kunt ontmoeten en verslaan. Zo kan je brein alle nachtelijke stress uitwissen en dan slaap je weer.